Voor het tweede jaar op Riegen worden in alle soberens de slachtoffers van de Tweede Wereldoorlog betocht. Het coronavirus heerst nog altijd in het loon. In Den Bosch is het comité klaar voor de bedenking. Dit is voor u ik ook christelijk ben. Het is heel oors, het is oorjaren. Dan zien we de bedenking hier achter in het kerkje. En het is oors, zonder publiek. Wie had die opnames al maken? En naar die squalbijnen, dan lezen we jong de kransen daar zonder publiek. Maar ik vind het wel belangrijk dat het wel terug wordt. Hè? Want de jeugd weet dat het net vanzelfsprekend is dat we hier in vrijheid staan kunnen. Op het bedenkingsplak in Den Bosch werden 3 kransenlijn. Eén terug Borgmaster Agricola, één terug het 4 en 5 mei-comité Dantumedeel en de tweede krans terug bij van CBS de Sprankeling, die het monument adopteren hebben. Op de kruising van de Haatwaai met de Vaarwaai is het ook dit hier bij de bedenking weer stiller als oors. Oors dan spel je ongeveer nog maar strekken die 800 tot 1000 mensen hier op de hoeken. En dan lezen ze alle jaren en Blom van u, die kunnen je daar lezen bij het monument. Nou ja, het is heel oors. Het is ongewoon. Het went net. Dit went nooit. Nee, en ik hoop dat het takken meer weer gewoon is.